toen ik gevraagd werd of ik dit wilde doen, had ik zoiets van, nou, ten eerste cultureel erfgoed. Dat je denkt, jee, dat is echt wel bijzonder dat je dat mag doen. En qua tekst was Annie natuurlijk gewoon al heel vooruitstrevend. Annie heeft het 50 jaar geleden geschreven over iets wat 100 jaar geleden speelde. En er is maar heel weinig veranderd. Daarom vind ik het belangrijk dat we dit weer maken en weer spelen. En de kracht van Bannik en Schmid samen is denk ik dat je ziet bij de muzici vinden het nog steeds sprankelend. En de tekst die zij schrijft die zo actueel is, dat is de kracht. En als je die twee samen hebt, ja, dan heb je een heel goed script. Waar ik naar uitkijk de komende periode is natuurlijk gewoon met deze groep een hele mooie voorstelling maken. Het is fijn om zo'n script, waar we ook al lang mee bezig zijn, tot leven te krijgen. En ik moet zorgen dat iedereen met zijn neus dezelfde kant op komt. En dat ze allemaal gaan snappen wat ik voor ogen heb of waarvan ik denk dat het moet zijn. Ik denk dat ik blij ben als ik noem het altijd smooth, dat je een show hebt die maar doorgaat. Dat hebben we in decor ook allemaal. Het zijn grote torens die bewegen, waar allerlei dingen op geprojecteerd worden. Ik wil het muzikaler maken, maar ik wil dat ook in mise-en-scènes doen, zodat je een soort doorgaande stroming krijgt. En dat het zonder belerend te worden wordt, dat mensen toch de zaal uitgaan en denken, jee, dat Annie dat toegeschreven heeft. En dat komt wel binnen. Eigenlijk is de essentie dans op een vulkaan. Dat je elke keer iets moois hebt en maar onder voel je die sijpelende oorlog. En dat ik dat goed neer kan zetten. Letterlijk dat dansen op de vulkaan, we zweven hieronder en hier broeit het, totdat hij explodeert. We zijn begonnen. Yes.